Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van de 3 van Grafi, waarbij ik iedere week probeer 3 wedstrijden in het betaald voetbal, het liefst met de Limburgse clubs, goed te voorspellen. Dat voorspellen lukt wel, dat goed gaat me nog niet zo goed af. Heb ik een wedstrijd helemaal goed voorspeld, kreeg ik 3 puntjes. Heb ik winst, gelijkspel of verlies goed, kreeg ik 1 puntje. En heb ik niks goed, kreeg ik uiteraard 0 puntje. En zo moet ik aan het einde van het seizoen 74 puntjes halen. Hol ik dat niet, dan moet ik een voetbalkliniek, Erima voetbalkliniek en 10 Erima trainingsballen weggeven aan de meest ludieke inzending namens een vereniging uiteraard dan. Wie heb ik afgelopen weekend gescoord? Zoals vaak in het leven, ik zat er dichtbij, maar het was het net niet. Laten we beginnen bij PSV Fortuna Sittard. Een belangrijke wedstrijd voor trainer Mark van Bommel. Die spelers hebben dat ook echt beseft. Mijn voorspelling was 4-0. Het wordt zelfs 5-0. Net niet. 0 punten voor Fortuna, 1 puntje voor Graaf. Dan gaan we naar VVV Venlo. Daar voorspelde ik een 2-1 overwinning op Emmen. VVV was echter veel beter nog als wat ik gedacht had. Het wordt 2-0 met nog veel meer kansen. Alleen met 2 mensen alleen op de keeper af. 2-0, goede zaken voor VVV, 3 punten voor VVV, 1 punt voor Graafie maar. En dan gaan we naar de keukenkampioen-divisie waar MVV toespeelde tegen Jong FC Utrecht. Ik dacht, dat moet voor MVV te doen zijn. Kippetje, 3-1 was mijn voorspelling. De waarheid was weer net iets anders. Het wordt 1-1, 1 puntje voor MVV, 0 voor Graafie. Dus wederom maar een magere score van 2 puntjes het afgelopen weekend. Snel vooruit kijken naar het volgend weekend. Want Fortuna speelt thuis tegen RKC Waalwijk, de nummer laatst in de competitie. Belangrijke wedstrijd voor Fortuna om afstand weer te nemen van die degradatiezone. Ik voorspel een nipte overwinning voor Fortuna Sittard, 2-1. En dan denk ik vooral aan heel veel wilskracht, lekker modderig veld, slidings van 7-8 meter. Dus power van Fortuna, Diemers scoort de winnende. 2-1 voor Fortuna. Gaan we naar VVV PEC Zwolle. VVV onder Jai Driessen in de winning mood. VVV staat compact. VVV komt er goed uit. En als ze ook nog de kansen gaan benutten, dan zou het wel eens leuk kunnen weer tegen PEC Zwolle. Dat onder VVV staat op het moment, 2 punten. Maar Danny Pos, de captain van VVV, die gaat niet meedoen aanstaande weekend. Die is geschorst. Dus vandaar dat ik het heel voorzichtig hou. VVV PEC Zwolle 1-1. Dan gaan we naar de keukenkampioen-divisie, naar Roda JC. Dat gaat de toes opnemen tegen Jong AZ. Vorige week ben ik bij Roda geweest. Aanvallend sterk, miste ook veel kansen. Verdedigend, ontzettend zwak Roda JC. Tegen de talenten van AZ schat ik toch ook heel voorzichtig in op 1-1. Dus ik speel ook een beetje tactisch. 2 keer 1-1. Fortuna wint met 2-1. Kijken of we deze week meer punten gaan halen. Ik ben ook heel benieuwd naar uw reacties via mijn social media. Laat het me alsjeblieft weten wie het jij erover denkt. Of je het beter weet dan mij. Ja, slechter kent je dan niet, maar we zullen het zien. Tot de volgende week. Tot een nieuwe Grafi. Hoi!